Sjoerd Veenstra zegt bijvoorbeeld, hij zei je moet overal geld vandaan halen en eigenlijk die mensen niet meer laten meepraten en dan kun je het zelf exporteren. Dan kan het. Klopt. Zo is het ook. Ja. Maar dus een gemeenschap moet Tialf betalen. Nou ja, er zit iets heel dubbels in. Kijk, als je je voorstelt dat toen ik dus aankwam, toen was er net de aankondiging van de provincie. We houden op met een ton, 100.000 gulden aan Tialf te geven. We hielden ermee op, dus de blanco cheque bleef over voor Heerenveen. En dat was een blanco cheque. Toen ik dus op een gegeven moment zei, we moeten het grootste centrum bouwen. Toen riepen ze, ja nee, fantastisch, helemaal top. En toen vroegen wij een bijdrage, nee dat kan niet. Ja, maar nu snap ik het niet meer. Jullie willen wel een groot centrum om Friesland in de belangstelling te brengen. Want dat moet internationaal en fantastisch allemaal. Maar het mag geen geld kosten. Ja, dat is als dat ik jou vraag, ga jij eens gratis voor mij reclame maken? Dat kan niet. Dus bij voorbaat, kansloos. Met wat voor gevoel rij je nu langs Tialf? Ja, trots gevoel. Ja? Ah, absoluut. Ja, zeker. Zeker. Want er is wel wat gebeurd natuurlijk. En uiteindelijk de Tialf heeft ertoe geleid dat toch Heerenveen sportstad is geworden. Er zijn natuurlijk allerlei ontwikkelingen geweest in het centrum. Er zijn allemaal nieuwe dingen gekomen. Het is allemaal te herleiden tot de enthousiaste golf die Tialf teweeg heeft gebracht. Absoluut. Maar het is nog 2 keer failliet geweest na de tijd. Niet letterlijk, maar wel op papier. Ja. Dan heb je dus 2 keer nog gelijk gehad. Ja, maar goed, het gelijk. Kijk, het is een politiek verhaal. En politiek is natuurlijk daar altijd moeizaam in. Ik bedoel, ga eens naar rendement kijken van allerlei projecten in Nederland. Wegen, Betuwelijn, hoge snelheidslijn. Het rendement is altijd heel moeilijk te wegen. En er zijn, vind ik, een aantal voorzieningen in Nederland waar mensen een hoop plezier van hebben. Bijvoorbeeld voetballen. Nou, daar gaat ook subsidie in van gemeentes. Die laten ze ook niet ploffen. En Heerenveen, ik vind het eigenlijk te triest voor woorden dat de provincie zo krap met de beurs omgaat ten aanzien van Heerenveen. Want als er een wedstrijd is, nou, dan zijn de hele Leeuwarden zit in Tialf om te kijken van hoe goed de provincie Friesland wel is. Maar geen geld ervoor over hebben. Ja, dat is heel dubbel.